Hey, hoi. Ja, welkom in ons filmlab. Ik ben Freek en ik werk als filmcoach. In de vorige digitale les heb je al geleerd over de kinderrechten. Nu vinden wij het heel interessant als jullie je mening en ideeën laten horen over deze kinderrechten. Door alleen, met een groepje of met de hele klas een mini-movie te maken. Een mini-movie is een korte film van maximaal 2,5 minuut. Met een begin, een midden en een eind. In deze digitale les gaan we jullie daarom het volgende leren. Wat is het UNICEF Kinderrechten Filmfestival? Wat is het allerbelangrijkste van film? Uitleg van onze Mini Movie Maker app en de theorie van het filmmaken. En natuurlijk hoe je mee kan doen aan het filmfestival. De meester of juf kan jullie op de website van ons filmfestival inschrijven. En in het inschrijfformulier kan je dan de link naar jullie film meesturen. Wij bekijken dan alle inzendingen. En de beste mini-movies winnen dan een filmproject op school van mij of een andere filmcoach. Als je wint, dan komt de filmcoach op school en geeft een superleuke filmworkshop van één dagdeel waarbij er dan een verbeterde versie van jouw film wordt opgenomen. Dat noemen we ook wel een remake. Jullie film gaat dan samen met andere films in première in een echte bioscoop. En iedereen wordt uitgenodigd om naar de filmpremière te komen. Tijdens de premières beslist een vakkundige jury welke film naar de grote landelijke finale mag. Waarvan je hier een aantal beelden ziet. Dat is natuurlijk geweldig als je dat meemaakt. Dat is echt heel bijzonder. Het is echt fantastisch. Je ziet dat nooit jezelf in de bioscoop en nu opeens zie je jezelf. Je ziet gewoon je eigen film op zo'n groot scherm en ja, dan sta je ook nog eens op zo'n podium. Gaan jullie winnen? Nou, dat weten we. Ja. We hopen. Het gaat ook echt ergens over vandaag. Over kinderrechten. Dat is het onderwerp van alle films die de kinderen hebben gemaakt. Maar welke school maakte de beste film? De Verkade! Yeah!